Ma trove mi dalibae. Mariana o trove mi dalibae. Trove mi daliba. Mariana trove mi daliba. Chama trove mi daliba. Mariana trove mi dalibae. No modina bumbende no be sapimi. Ino tudoro kaba debe karime. Chama trove mi daliba. Mariana trove mi dalibae. No modina bumbende no be sapimi. Ino tudoro kaba debe karime. Krisha, ala bubu sana Krisha, no mo ala bubu sana Krisha, no tudoro kaba François. No mo ala bubu sana Krisha, no tudoro kaba François. No mo ala bubu sana Krisha, no tudoro kaba François. Ana Maria, you want no more. Ana Maria, no more me want to pay. Ana Maria, you want no more. Ana Maria, me want to pay. No more Ana Maria, today me want no more. Ana Maria, no more me want to pay. Ana Maria, me want no more. Ana Maria, me want to pay. No more Ana Maria, today me want no more. Ana Maria, no more me want to pay. Ana Maria, me want no more. Ana Maria, me want to pay. No more Ana Maria, today me want no more. Ana Maria, no more me want to pay. Ana Maria, me want no more. Ana Maria, me want to pay. Zo, goedemiddag volgers WI SRANAN, goedemiddag volgers Newara. Het is me gelukt vandaag om 4:30 ietsje eerder te komen. We waren op het veld. En u wilt weten, en natuurlijk Gima kracht een beetje moe, maar ja. Ik probeer zoveel mogelijk om elke zondag, tenminste, het lukt me soms niet, soms wel, om door de week te komen, maar we doen best. Want er gebeuren heel wat dingen. En soms is de waarheid hard. Beste volgers, ook vanuit het buitenland een goede avond, goedemorgen. En in Suriname ook een goede middag. Heel wat Surinamers. Ik word gebeld, gesproken. Je bent op straat. De mensen kennen me. De meeste mensen die mij kennen weten van waar ik ben gekomen. Ik weet dat je uit een bepaalde kamp komt. En je doet je ding. En op een bepaald moment maak je een keuze om ook iets te gaan betekenen voor mensen
ik noem ze de werkpaarden in de politieke partijen. Maar eerlijk, de waarheid is hard. Ik zal een paar dingen zeggen. Dan ga je dadelijk horen. Hij is die man, hij is dat man, hij verdedigt dit, hij verdedigt dat. En ik heb zo'n beetje aantal mensen zitten volgen. Ik heb een aantal personen zitten volgen. En ik heb heel veel Facebook-accounts ook zitten volgen. Dan vraag ik mezelf af. Zijn dat Surinamers? Zou het niet goed zijn om eerst naar het spiegel te kijken, voor je taki, naar een schrijfje over sma, over leiders, over sma masra. En ik weet dat er politieke partijen zijn en mensen in politieke partijen zijn. Niet eens de sierpaarden en de werkpaarden en de niet goed denkenden. Ook de netjes. De man begrijpt zijn politiek dat je wordt gebruikt en misbruikt. Dan moet je zelf wel in de spiegel kijken. Voordat je van politieke personen dingen zet op Facebook en op social media. Ik zit al lang tussen politieke mensen. Ik heb een studie van gemaakt. Ik heb het vaker gezegd. Van heel wat personen in de politieke partij. En ik kies geluk voor wat kan nou een lofding en sap een aantal persoonlijk. En samotaki na mi verantwoord worden. Na sami denki. Want de man zei pot de fake sani. En een sensatie van maakt. En je hebt een aantal van die betalende journalisten die niet naar het waarheid gaan zoeken en zitten constant lulvragen te stellen aan personen die zelfs niet weten in plaats de waarheid gaan zoeken, de waarheid gaan natrekken. En iedereen is, een aantal zijn goden geworden in Suriname. Want nog niemand is een god. Nobody. Niemand is volmaakt. Dat we karu schreef. Voor de activisten want we kade schreef. Want we kade journalisten. Dan heb je een aantal die bezig zijn met rassenstrijd. Van een aantal politieke partijen. Dan vraag ik mezelf af. Wat doe je in een bepaalde politieke partij als jouw leider of jouw voorzitter niet eens zo denkt van een aantal partijen hoor. We weten dat een aantal partijen voorzitter etnisch denken. We weten het ook. We gaan vandaag geen namen noemen. De volgers van mij mogen wel namen zetten. Anderen bestaan 70 jaar. Anderen bestaan 75 jaar. En we zijn nog steeds
bezig met het etnisch denken, het etnisch naar mensen kijken, waar onze jongeren nog steeds afvragen naar chobo e chobo, naar sodende, a sode denki. Weet u, ik ben blij dat ik opgegroeid ben met de familie Burke, de familie Nipte, toch? De familie Pengel, de familie Frank, de familie Wood, niet te vergeten. En later kregen we de familie Muljo. En op La Tourtue hebben we een hechte familie gehad. En nog steeds hebben. Dan kijk ik naar politieke figuren die zich leiders noemen. Ik wil ze vragen. Zijn jullie wel nationalisten? Zijn jullie wel nationalisten? Dan kijk ik waar jullie één persoon willen kruisigen. En ik praat er niet goed. Wat gebeurd is, maar ik ga jullie weer herinneren. Niets gebeurt zomaar. Niets gebeurt zomaar. Ik denk dat jullie meneer Laurens Neder hebben gehoord in een programma. Eigenlijk moet ik vragen als Laurens Neder met me een keertje live wil gaan. Want de waarheid is hard. En weet je wat zo erg is? Weet je wat zo erg is, mensen? De mensen die nu schreeuwen, kruisig hem, sluit hem op. En met alles soort fake ID's, dan moet ik wel de waarheid zeggen. Velen die bij staatsolie werken, velen die bij staatsolie zich hebben verrijkt, dan mag je het niet zeggen, nee. Maar we willen wel kruisigen. Velen die een aantal van de land die zogenaamd werken en die ook stelen, die willen ook kruisigen, ja. Maar je mag de waarheid niet vertellen. Want dat moeten we doorverkopen aan onze jongeren. Wel, juister, jongeren. Vooral de ones zijn trouw 30, 35, 40 jaar. Jullie die zitten bij een aantal politieke partijen. Die zichzelf hebben verrijkt. Dat schreeuwen ze al 75 jaar. Dan heb je een andere grappenmaker van Saramaka. Die legt uit hoe zijn partij geen mensen voor de gek houdt. Geen mensen verkoopt. Geen dingen zegt en belooft. Jullie zullen maar aanvullen wie dat is. Dan luister ik ook naar ze. Dan vraag ik mezelf af. Schaam je niet? Je apwa je te je taki. Je opie. Je opie mofo. Maar we zijn juist bezig met het oud politiek denken. En dan ga ik jullie zeggen. Weet je. Voor 75. Voor 75 was het in een elite clan. Suriname behoorde aan een elite clan.
Velen die nou doktoren zijn. Velen die studiebeurzen hebben gehad. Velen die vanaf vrij naar universiteit kunnen gaan. Velen die naar het buitenland gaan, die artsen zijn geworden. Only one person did it. Hij heeft fouten gemaakt, ja. Maar laten we op balans zetten. En dan zet u het balans. Ik vraag aan al die deskundigen. Die zitten te schreeuwen. Denk je dat je een Chander, een importeur zou krijgen vandaag? Denk je dat je een Dassa Singh zou krijgen als importeur? Denk je dat je meneer Baldeo zou krijgen als importeur? Zijn we dat vergeten? Die hele import. Ga kijken waar het was. Hem Suriname. Van der Voet. Van Roermond. Ik heb toch een winkel gedraaid. En je zag die change komen. Maar de waarheid mag niet gezegd worden. En dan zie je de geopolitiek bemoeien. Want Surinamers ogen mogen niet open gaan. En dan worden Surinamers gebruikt en misbruikt voor tegenwerking. En niemand praat erover. Niemand praat erover. We lukken zo wansani. 8 december. 8 december. En je ziet een aantal regeringen daarvan misbruik maken. Nog steeds misbruik maken. En wij Surinamers zijn even blind. Want intussen dat we ons blind maken met 8 december, gaat benzine omhoog, BTW gaat omhoog, ga kijken waarop BTW weg is. En we focussen op iets dat politiek wordt gebruikt en misbruikt. Weet, ik had u uitgelegd, er zijn drie soorten karma's. En als een persoon zijn karma heeft betaald en betaalt nog steeds verder, je moet oppassen dat de persoon die bezig is, die karma niet krijgt. En de persoon gewoon is. Anderen zeggen, hij is laf. Hij is dit, hij is dat. Maar weet je, when you want to bring a change in mind, in thinking, en wanneer het dichtbij is, dichtbij bent, sorry, dan zie je die tegenwerking van een aantal clans constant. Constant zie je dat. Meneer Mohan, het lijkt niet alsof er een vloek is. Er is een grote vloek. Er is een grote vloek, ja. Men wil Suriname niet opbouwen. Voor Surinamers. Men wil Surinamers een bepaalde deel van onze Sweetie Sranang, Sranang Umana Sranamang, gewoon niet bewust maken in onderwijs. Gewoon dat ze dom blijven. Want ze moeten zich bezighouden, zich verrijken in het buitenland. Niet eens voor Suriname. Stelletje criminelen die zich bezighouden om ons dom te houden. En dan kijk jij, dan kijk ik ook. We moeten
niet vergeten hoor, onze geschiedenis. Mensen, je ziet de rassenstrijd. Je hoort naar uitlatingen. Dit heb ik nog nooit meegemaakt sinds mijn geboren, sinds mijn verstand. Ik heb het nooit meegemaakt wat ik nu meemaak in die 3 jaar. Geloof me. Wanneer je schreeuwt vanuit een mic, ik ben jullie vader, ik ben jullie papa, dan moet je dat ook in je borst hebben. Want jullie zitten besluiten te nemen, en ik heb het al eerder gezegd. Zij de unitair a volk, sa volk wani. Hoor wat referendum. Vier sa volk en vier. Want die spanning is hoog. A spanning, hé. Want niemand weet nog rustig toegegaan. En I know waar men toe wil gaan. Maar het lukt niet met die agenda. Daarom vraag ik jullie mensen, hoe beheers ons revie? Want die meneer denkt, we zijn naar India gegaan. En die donkere tempel. En jullie moeten goed luisteren wat ik zeg hoor. Meneer denkt dat hij jullie allemaal in greep heeft. Hij moet niet denken dat wanneer je in die donkere tempel bent geweest met alle offers, dat je alles in pacht hebt. Dat je al die objecten hebt om iedereen te manipuleren, om iedereen denken te wijzigen. Dat is een verkiezing. Newara. Want dat gisteren op papa toch. En het lijkt alsof het werkt. Bij velen niet. De want zij kradesting. De want sapsansani. De want zij free abrawatra. De want zij nyagrasi. Want men denkt, men is power in India gaan halen. En men gaat naar een mandir. Het is donker toch in die mandir. Ik ben ook geweest om te kijken. Een bepaalde ashram gaat er in mij, leg je uit toch. Toevallig, om India Gimatori. Taka pa. Apa gooi zo mandir pe. Alaman egolara. Toffe mandir. Tranga. Maar alasa abe koti. Alasa abe tapu. Sranaman. Is je te weer go naar vergaderingen voor bepaalde politieke partij. We take de money, we take de pakket, we take de trui, we disi. Op lokbong. We no de. Sada padi say set kom. Kulturu fasi. Is niet makkelijk. Het gaat me niet verwonderen dadelijk. Tak tego stem is je alasa blaka of is je alasa weti of je potenja orange. U gango lemchi na u software. Tewe go stem bureau. U gango lemchi. Want het is niet tof al mensen bezig zijn. En dan mag je nemen als fake news. Maar het is niet makkelijk. Luister. Iedereen zoekt naar Bouterse waar hij is, waar hij niet is. Want je moet zien, ze gaan dit gebruiken als een afleid. Je moet leiden af.
De man leidt jou af. En ik weet dat de inlichtingendienst naar me kijkt. Ik weet dat en ze luisteren me af. En ze weten wie me op de laatste dag heeft gebeld. En wie me gisteren heeft gebeld. En wie vanmorgen met me heeft gesproken. Ze weten het ook. Ik hoop dat ze dat doorgeven. I know. En wat men niet begrijpt. Iedereen maakt fouten. Ik ook. Ik heb ook fouten gemaakt. Ik heb het ook gezegd. Ik heb geen 10 schone vingers. Ik heb geen 9 schone vingers. Dat moeten jullie bepalen. Everybody. Maar leer eruit. Wanneer je kiest om voor WI SRANAN op te komen, leer uit je fouten. Dat moeten jullie doen. Nee, wanneer je een waterpark openmaakt, heb je iets geweldigs gedaan. Men zit waterpark op te maken, in plaats men zit andere dingen. Hey, jong, laat het voor de DC. Ach man. Mensen die hebben geluisterd naar die regering persconferentie. Geloof me, totale onzin. Totale onzin. En weet je, die geweldige journalisten hier. De mannen, aksamang, dat wilt u mij een correcte antwoord geven. President. Want u draait om de dingen heen. Intussen is er hoeveel miljard geleend? Ik heb het zo vaker gezegd. In plaats van, hey, u journalist ja toch. Wat aantal voelen toch. President, leer een keertje correct antwoord aan deze samenleving te geven. Want weet u, het lijkt zo kleinzielig, zo kleindenkend, zo, ik heb er geen woord, dat heb ik een verkeerde woord. Lijkt wat chimboy. Ja, de vorige regering en de vorige regering. We kennen dat verhaal al van de vorige regering. Het volk WI SRANAN wil niet meer weten. Wil niet meer weten daarop over food basket. En een kleine tegemoetkoming. Want één ding is in jullie hoofd. Hoe gaan we WI SRANAN volk uitbuiten? Nu zijn op alle levensmiddelen alweer 15% BTW moet betaald worden. Dus je gaat volk 2-3 doezoen. Dan je poerbaka 10 doezoen. Dan wat heb je voor WI SRANAN volk gedaan? Wie houdt wie voor de gek? Maar ik kan geen correcte antwoord geven. Nog een aantal ministers van u. Want uw ministers, net als de minister van Buitenlandse Zaken. Het was het niet gelukt tijdens de regering Bouterse. Ja toch, want je praat over de vorige die naar OAS wilde gaan. En als geweldige maat daar wilde uithangen. Daar praat jij niet over. Wanneer we in die shit zitten, na 25, na alle rommel en alle rotzooi die jullie weer maken, dan zitten jullie allemaal in het buitenland. Zijn jullie allemaal weer gevlucht. Een nette vlucht, een nette landing.
in het buitenland. Want jullie hebben hun geld al gestort in Panama, jullie hebben geld gestort in Hongkong, jullie hebben geld gestort in Dubai. Want ik doe toch alleen maar fake news? En dan ga je lekker in het buitenland met jullie gezin genieten. Maar u zit constant het volk te manipuleren. Alle soorten verhalen te vertellen. Hoe geweldig jullie zijn. Wat is opgelost? Tego denken. In een viering, no? Tego wekri, een viering, no? Oudjes. Apchi chaka chaka sa juno. Ina chitaka in mopobaka. Zo snel, vroep. Apoteni anu igwa wekri alasagwa, vroep. Verzekeren oppo. Hebben jullie iemand gehoord? Ziektekosten oppo. Hebben jullie iemand gehoord? Dan heb je een paar volksvertegenwoordigers die nu pas wakker worden. Oppositie als coalitie. Nu pas zijn die zaaksels wakker geworden. Waar ik een jaar en zoveel aan praat over OMO, zijn die zaaksels nu pas wakker geworden. Weet u hoeveel mensen 's morgens opstaan? President. En dan vragen ze zichzelf af. Jongen met guaroko gisang jongen. Minaman los me oso af. Minaman baywan zijn plaat. Minaman baywan wan stong. En jullie zijn bezig. Zogenaamd. Alle soort gekke, domme, romme, rotzooi te vertellen op een persconferentie. Regering, wanneer komen jullie met de juiste cijfers? Net hoe ik me dingen laat plaatsen of ik plaatsen op mijn page. Wanneer komen we met de juiste cijfers? Minister Financiën, wanneer komen we met de juiste cijfers? Want wanneer ik ga plaatsen, dat is allemaal paranoia. Nankusi moet opgesloten worden. Want hoe komt hij aan die geheimdocumenten? Ik ga voor de verkiezingen, ga ik het wel plaatsen hoor. Want alles zou wij zijn karmi. Tempo to papieren, van waar heeft hij het? Migado Luca Maera. Want mensen als mij ligt de papieren. De hele dag zijn jullie bezig met me. Want je vertelt constant, het land is bankroet, en die vorige regering is bankroet, en de vorige regering... Dat gelul wil niemand meer horen met chocolademaars, regering. Het lulverhaal, dat Suriname bank, het land gaat nooit bankroet. Als ik alleen maar naar de overmakingen van buitenland zie. Vliegtuigen die hier langs gaan. En dan baggerkosten en import en dit kosten en dat kosten. En dan praat je over jaren jullie al zijn. Want daarop ga ik je ook timmeren. Jullie hebben ook bauxietgelden gebruikt. Nu zijn er goudgelden. Waar gaan ze? Waar gaan al die gelden van staatsolie? Kom met cijfers. Zorg afvallen. Dat je nou, dit week kiezen. Die zijn gewoon onderwijs. En die zijn gewoon zo. En nog faker. Echte cijfers oashi. Of ga je na 3 jaar weer. Want je wil weer naar de verkiezingen komen. Je gaat huis aan huis. Mensen. Lukus ma de senko. Ishi wan bi igwa spato. Inishi tak de sen wan ding. Toto soto. Inishi tak a senegwe. Wan garke lotaman. Inishi tak de senegwa. Spa. Lukus ma de sponsors. Lukus ma de sponsors. En wat tegen NPS voorzitter. NPS-voorzitter, begin jij te bedanken en weg te gaan. Als je wil dat NPS moet groeien, begin jij te bedanken en weg te gaan.
Is het niet genoeg? Moet jij niet een keertje plaats maken voor de jongeren? Huh? Ine shita uloba storo, uloba machti, uwa nyamoro, uwa furmoro, uwa lexmamoro op. In politiek, in de denking. Want dat doe je jaren met mensen. En dan zitten mensen te klappen. Ja, geweldig. Huis in Miami. Ja, nee, is fake news. Oh, huis daar. Ja, ik heb toen ook aan iemand gezegd, ik heb 2 huizen daar. Ja, dat geld dat was overgemaakt naar Trinidad van de universiteit. Dat is ook fake news. En dit is overgemaakt en dat. Ik heb zoveel grond genomen. Dankzij de NPS. En sorry. En vele van jullie ook. De ene steelt nog grond. En de regering, de president, accepteert het. We zijn bezig weer een hele fout te maken. En dan gaan we weer naar de OM om deze minister van ROGB op te sluiten. En de regering sluit niemand op. 3 aangiftes gedaan. Er komt niets van terecht. En we zijn bezig. Onderwijs kapot. En je ziet die Chucha niet. Die minister van Buitenlandse Zaken. En die ene mevrouw die naar Amerika is gestuurd. Kijk jullie de relatie daar. NPS, vertel. Zeg de waarheid. Bestuur NPS. En de man zei Jompo. Laat jullie de voorzitter de waarheid vertellen. Sana afspraak voor minister Buitenlandse Zaken. Nanga Marilevens. Dadelijk ga je horen, Nankusi heeft weer fake news. Hij jokt, hij liegt. Op mijn tijd, op pot fake account. Hij kost me, hij brok me. Pot staan voor me. Pot persoonlijk staan voor me. Want ze hebben bijna niets. Want ik heb me volgens gezegd hoeveel vrouwen ik heb, hoeveel kinderen ik heb. Dus ze kunnen niets vinden. Stelen op hoog niveau. Ik heb me WI SRANAN volgens gezegd. We gaan naar de verkiezingen. Maar Newara gaat er nog zijn. Ik ben niet als die ene van Red Suriname. Zijn jullie vergeten? Ze hadden 2 mensen gezet om constant regeringen te bespreken. Waar zijn ze? Ga kijken welke functies ze hebben. Weet je nog? Op Power TV. SRANAN Day. Laura en Hardy. Zijn jullie vergeten hoe ze jullie hersenen hebben gemanipuleerd in een jaren? Toen, in een kade na ning, in een gide een bijna met kade Laura en Hardy. Zijn jullie dat vergeten? Vraag ze wat ze doen. Wat voor functies ze hebben gehad. Om jullie, WI SRANAN, te bedonderen met alles soort leugenverhaal. Vraag ze zorgen constant op Power TV. Heb je niet gezien? Power TV is na 2 weken direct opgedoegd. Red Suriname. Direct opgedoegd. Rutsch en Gambo. Dankjewel, Mavis. Dankjewel. Mavis zegt Rutsch en Gambo. Zijn jullie dat vergeten? We zijn niet vergeten, toch? Wanneer ik volgende week heen ga drinken met iemand, Henkie, dan zal hij me nog zeggen wat er gebeurt. Zoeken jullie hoor. Ik ga volgende week een Henkie met hem gaan drinken. Dan zal ik jullie zeggen hoe lekker Henkie was. Velen die zijn verrijkt door hem. Velen. Hey. Met mijn taxa nou, met mijn voorzitter WI SRANAN toch. Maak je een middenbed. Je wordt tegen je aan toeslaan zijn. Hoe lag je? Bepaalde libisma. Jullie zijn laag. Ook bij de NDP heb je een paar lagen. Doen alsof. Ha, ja, ik meen het.
Soso die debris, jongen. Soso die debris. Kijk eens stuk voor stuk. Ik heb een studie van jullie gemaakt. Komen jullie op een lijst? Hoe komt op een lijst? Hoe komt op een lijst? Ja, ik ben politiek van hoe daar heb ik een miljonair dankzij hem. Dankzij hem. Dankzij hem hebben jullie 18 huizen gebouwd. Dankzij hem rijden jullie dure auto's. En dan wel kruisig bakken naar een fake account. Hoe saaksels uno. Hoe saka chocolade mars uno. Daarom unaf lop me. En ze zitten overal. Ook bij de VAP. Die chamars en die chaprahas. Die constant zitten Surinamers te vernietigen. Spelen Surinamers uit. Ook bij de NDP heb je. Je hebt niet zo gehoord. Je hebt meer blakkamang dan kuli. Jouw zaaksel, rommel, rotzooi dat je bent. Jullie weten wie precies wie ik zeg. Hij is een rommel. Dit soort gasten had ik problemen toen ik daar was, ja. Met domme uitlatingen. Waar je vaker bent gewaarschuwd door de voorzitter. Kom je naar dat voor Berwan to klap, Juno, ete jongen. Klap om kiezen in uw visie. Want je denkt dat je met je rassen, rotzooi, politiek wil schoren. Elke goede dag. Huh? Komt hij Juno. En komt tegen de regering. Want het houdt niet op. 8 december proces is al gestopt. Klaar, ciao. Als je ballen hebt als vader van dit land. Hou een referendum. Dan laat het volk spreken. Maar niet 40 of 50 mensen of 40, 30 mensen willen komen bepalen voor 600.000 mensen of voor 300.000 mensen. Waar ze allemaal in het buitenland wonen. Jullie willen chaos creëren om te blijven. Om zogenaamd iets te creëren. Dat ano Newara. We willen verkiezingen hebben. We willen van die rommel en die rotzooi die het Surinaamse volk heeft verkocht. En niet nog steeds niet met de waarheid komt. Niet gedocumenteerd. En ik heb een lijst voor jullie gemaakt. Een lijst van alle corruptie. Ook van de vorige regering. Dan ga je zien. Van de vorige regering. Want dat doen we toch? 26. Maar op sta bijna 200. Bijna 200 op sta. Dan je komt weer maar naar 26. Ja, de vorige regering. Poten dat papieren. Op poten ba. We gaan het presenteren, maar nou ete. Want we logo verdedigd toch. We logo sukusani toch. Zo lagi ude. Want we constant we hacken tap mi systeem. Ultagunu, sorry hoor. We constant we hacken. Constant we lukupe me stribi. Constant we lukupe me tang. Dat me video een politiek partij, met draai een politiek partij. Maar ik ben bij draaien. Maar een voorzitter de Sansambo Taigunu. Abo hatiara. Abo hatunu. Daarom, sarana man, sarana uma. Laten deze gasten jullie niet uitspelen. Laten we in harmonie leven. Want constant zijn ze bezig. En die minister van Buitenlandse Zaken. Is je weer rustig naar het kabinet. Wanneer ik met zaken ga komen. Dan is het vanaf Amerika, Trinidad, Guyana. Be prepared. Be prepared. Want u denkt, je geeft een mooie show weg. Want alle ambassadeurs moeten aan uw pijpen dansen.
Ja, als een investeerders komen, moeten ze eerst met mij contact maken. En dan gaan we in een kleine kamer met ze praten. Wanneer wordt getaped. Als jij tape you. You know sabi? En het wordt geplaatst op een geheime platform. Hoe corrupt jullie zijn. Dan ga ik weer met fake news komen, ja. Dan ga ik weer met fake news komen. Dan gaan jullie me weer laten oproepen. Dan gaan jullie weer me laten opsluiten. Want ik geef jullie problemen, ja. Met mijn fake news. Want niemand mag weten. Want we willen voorzitter van OAS worden. We willen voorzitter van dat worden. En dan laat je ons in die shit. Kom ik dat vertellen. Waar je was in een goudmaatschappij. Wat er daar is gebeurd. Dat moet je komen vertellen. Kom vertellen. Die vliegtuigen die hebben geland. Waar onze waarde gaat en is gegaan. Dat moet je het volk komen vertellen. Waar werden die dollars gewisseld? Ook in de vorige regering toch? En wat heb je gedaan? Je hebt de centrale bank niet gegund. Dan komen we zeggen dat jullie van Suriname houden. Maar dan ga je een of ander cambio fake news hoor mensen. Ik vertel fake news hoor. Dan ga je cambio wat hoger geven. Maar is onze goud haal je weg. Is WI SRANAN go to mama go to haal je weg. Heb jij een haar? Ik kom op jouw naam jongen. Aantal ministers hoor. Aantal van die ministers. SRANAN. WI SRANAN. Uwiki wan lisi. De Europolitiek man disi. De Jojo disi. De Chapar. De Chamar. De Kwasibas. De Jojo. Na want to krabita. Sane gun you. Tak yup ching. Kan go stuka. Het lijkt dat we teruggaan naar 1975, 76, 77, 78. Daarop lijkt het weer. En dan soms sta je gewoon stil, want ik ben gegroeid in een bepaald systeem. Ik heb vaak mogen zitten om te luisteren naar een paar zogenaamde leiders. Zonder charisma. Militair. Met een charisma. Militair. Hart voor Suriname. Militair. Ook zijn fouten erkent. Militair die mensen heeft beschermd en nog steeds beschermt. Hij is een vader. En de mensen die zich nu rondlopen, die hij heeft beschermd. Mensen die nog steeds ademen. Die hij heeft beschermd. Vul me aan wie dat is. Mensen die in nood. Mensen die in nood waren. Gegund heeft. Aantal importeurs. Gegund heeft. En diezelfde mensen, hun kinderen, kennen hun geschiedenis niet. Ik heb mijn kinderen wel geleerd. Kennen hun geschiedenis niet.
Want ouders heeft niet gezegd dat de man die daar is, dat je vandaag eet, dat je vandaag arts bent geworden, is dankzij hem. En dan ga je aantal zien, jongen, met dat ja man, maar dat is puur waarheid. Dat is puur waarheid. Dat je vandaag een pokkie hebt die kan praten, een pokkie die arts wordt, een adipi die arts wordt. Dankzij hem. Zijn we dat vergeten? Heel veel die geweldig spelen en dure auto's rijden vandaag. Moet dat niet vergeten hoor. Minder de ondankbare. Minder ondankbaar, mi abmisatu. Maar me lukutok. Velen van jullie daar in bepaalde politieke partijen. Look what they gun you. Look what they gun you. Dan gebruik je ja. Zie je dat bepaalde mensen, net als 75 of 80, dat zich weer verrijken? Of zien we dat niet? Of is dat de waarheid? Zien we dat niet? En vooral de mensen die op me lijken. Heel veel van ze. Dit is de waarheid. Denk je dat je debienerijn op een post kreeg vroeger? Je moest dan billenlekker zijn van de politieke voorzitter. Voor mij is, wat doe je als leider, als persoon? Iedereen maakt fouten. Maar men moet bewust zijn en ook bewust weten wat er ook gebeurd is voor 8 december. Hoeveel vaders niet zouden doodgaan ook, waaronder mijn vader ook. Dat is de waarheid. Ik heb toch een lijst gezien. En al die chuchas op aantal locaties. Laat die waarheidsvinding komen nou. Met alle deskundigen. Daarom zeg ik een keer nationale verzoening een must. Het is toch niet zomaar komen vallen van ergens. Ik vind het erg wat gebeurd is. Maar hoe erg zou het niet zijn voor die 80 en 100 mensen die ook vader en moeder hadden. Die ook revolutionair denken waren daarom. En iedereen heeft kans gehad. Als je goede bedoelingen had. Maar wanneer geopolitiek en in deze om Nederland en ook Amerika deels. Dat moeten jullie ook weten. Toen ze zagen dat staatsolie kwam, dat de natural resources eindelijk naar boven zouden komen, en dat moeten jullie begrijpen. Dat wij Surinamers zouden gaan groeien. En nog groeien. En deel is gegroeid. Dat stukje moet je gaan begrijpen. Dat geopolitiek altijd dwars heeft gezeten met een aantal van die billenlikkers die van Nederland of van Amerika gewoon in dienst waren. Ook voor eigen belang. Laat Nederland de stukken vrijgeven. Dan gaan jullie jongeren, want ze zeggen pas over 2, dan kan naar de morgen, kan hem daar. Dan gaan jullie zien wat nu gebeurt, dat het al te laat is. Dan zullen jullie gaan denken, dan gaan jullie
Florida water nemen. Dan gaan jullie een paar bloemen nemen. Dan gaan jullie daar, waar hij gaat zijn, over 10 of 5 of 8 jaar, dat naar natuur hij bepaalt. Dan gaan jullie spijt betuigen. Dan dank je wel. Want er zijn bepaalde krachten voor eigen belang en voor geopolitiek belang. Want wij Surinamers, hoe Egisani, willen ze niet, kunnen ons niet. En het is hard om de waarheid te weten. Weet je hoe lang al hier olie was voor de kust? Er is een meneer in Spanje, meneer Bergen. Ik hoop dat hij binnenkort naar Suriname komt. Dan gaat hij u uitleggen. Ze hebben nooit wat gedaan. Uit zijn eigen kracht. En dat mag niet. En dat moeten jullie respecteren. Zou Suriname nog niet eens zo zijn, joh. Wie 70 niet heeft meegemaakt. Wie 72 niet heeft meegemaakt. Wie 75 niet heeft meegemaakt. 80, unotaki. Ga jullie lezen. Ga onderzoeken. En die riooljournalisten. Ga jullie onderzoeken wanneer je vragen stelt aan meneer Ramon Abrahams of mevrouw Ingrid Bouterse. Ook wel onderzoek. Want jullie weten geen moer. Want jullie zijn op een betaalrol. Om mensen van WI SRANAN gewoon weer voor de gek te houden. Jullie onderzoeken geen moer. Op een wat biggie journalist. Trouw mij payuno. Eerst dan weer gedrag als reflect junkie. Boy, wat kan ik maar daarom een interview meer. Dat mensen is dat ik weet je toch. Wat aantal voor toch. Ik wil niet met jullie praten. Ik heb ontzettend sensaties aan Oan Chapohede. Hoe vindt u van, meneer Namkus wil een interview horen. Wat denkt u over 8 december en Bouterse? We sikkie, jongen. We sikkie. Ga eens onderzoeken voordat je met Namkus praat. Ga die waarheid zoeken. Laat WI SRANAN volk de waarheid weten. Maar nee. Zitten met sensatie, show, gevangenis, 20 journalisten, 30 journalisten dappen. Leonsberg, 40 journalisten dappen. Alleen voor sensatie. Klootzakken aantal van jullie, man. Klootzakken. Ik heb me zo geërgerd, jongen. En mevrouw Bouterse, van hieruit. Aantal journalisten, je moet ze geen antwoord geven. Ze zijn het niet waard. Ze kennen hun geschiedenis niet. Vele van ze kennen het geschiedenis niet. Want ze worden gevoed door een paar chamars en een paar chaprahas. Ze worden betaald om vragen te stellen. Ze lokken u uit aan een aantal van jullie. Dan zie je, ze komen niet bij mij. Wanneer ze bellen, ik zeg ze nee. Ik ben niet op sensatie. Ik ben met Suriname bezig. Wil je over productie praten? Wil je over ondernemen praten? Wil je over de jongeren te begeisteren? Je moet goed zien naar een paar klootzakken van deze journalisten. Wanneer het om goede projecten gaat. Dat torpederen ze het onderling. Ga zelf na, mensen. Ik ben blij dat er vanaf social media is. Dat jullie mij ook kunnen volgen. En een beetje waarheid. Ja, wat mensen je brengt niet de waarheid. Dan komt dat een beetje waarheid voor jullie brengt. Maar alles wat ik heb gezegd is uitgekomen. Ze zijn ministers en onder direct en direct. Hier nog. Mijn geval. Ik kom volgende keer met die valse diploma's en alle valse rommels die jullie aan mensen stellen. Jullie zullen achter een aantal mensen lopen als mevrouw Asset. Die slim mensen. Ik ga met verkiezingen komen. Jullie zullen achter deze gasten lopen hoor. Geloof me.
Zijn allemaal billenlikkers geweest van die man daar. Allemaal zijn daar over de vloer geweest. Ik wil minister worden. Ik wil OAS-voorzitter worden. Allemaal. Allemaal zijn geweest. Weet je hoeveel van ze nu in coalitie zitten? Zelfs 60 zo de verslijt. Trouw verslijt 12 zo. En de semman blijft biggie. Ja, is de wet en dit is de wet. Wet van karma, ik kom niet toe. We rijden op broodje. Unom karaman de to rijden op de broodje. Hoeveel bruggen hebben jullie gezet? Hier nou. We bij Newara. Hoeveel bruggen? Hoeveel wegen hebben jullie gemaakt? Minister van OW kan niet eens een weg goed asfalteren. Beter hadden jullie kan hij gelaten. Of kan hij gezet, sorry. Die was een betere minister van jullie geweest. Een of andere. Hier nou. Maar nee. VAP, jullie kunnen doen en dan voorzitter. Echt voor wanama, o horama. Era? Maar tapanga de sanfuno. Toch? Voor beloven volk. Walolo sani. Mensen. Ik wil iedereen bedanken. Blijf mijn video sharen. Je mag me entiteit appen. Voorzichtig mensen die me appen. Want mij lukumi. Als jullie me bellen, ik ga jullie zelf bellen met een ander systeem en uitleggen. Want mij lukumi alasi. Dat nu mag tegen. Ja? Mi voorzichtig. Jullie zijn voorzichtig. We gaan naar de verkiezingen toe. Blijf weer een page volgen. Ik ben morgen of dinsdag op WI SRANAN page. En dan ga ik daar als voorzitter van WI SRANAN partij, politieke partij. En we gaan onze kandidaten voorstellen in de komende 2-3 weken. We gaan onze mensen die denken om minister willen worden. En mensen, als jullie ook een bijdrage kunnen leveren. Maak contact met me. En inaf, vrede, misa van we beschermen je. Maar doe een positieve bijdrage namens WI SRANAN. En je want in DNA, je want doen aan terug je samenleving. Je mag altijd met me contact maken. Maar in de kring. Inaf op 10 krivingen. Inaf op 9 krivingen. Want dat weet ik zelf als mens. Maar als je 8 schone vingers hebt, je mag altijd contact met me maken. Dan gaat u zelf zien. U gaat zelf zien als u bij ons komt. Is a difference of thinking. Is echt out of the box. U gaat ondernemen bij ons. Maak contact. Velen die al bij ons zijn, they see the difference, they know the difference. Dus maak contact met ons. Voor de diaspora. Toch? Voor de diaspora, mohoite. Minetak diaspora. Voor onze Surinaamse overseas. Of overseas Surinamers. Surinamers die in het buitenland zijn. Wil ik iedereen bedanken. Want een diaspora. Diaspora. Want we hebben ook iemand gehad. Ja, voor onze diaspora. Mensen we gaan allemaal gebruiken. En we gaan ze bij betrekken. We gaan ze bij betrekken. We waren ook op Kwaku. En we hebben ook uitgelegd hoe we onze diaspora. En kijk, die hebben echt diafoto gehad. Want die zijn ook komen stelen. We willen Surinamers. We willen overzeese Surinamers. En die hebben we allemaal hard nodig. Om ons een beetje op termijn. En wij gaan niet zeggen dat we het binnen 3 jaar. We gaan uitzetten voor een goed Suriname. Om binnen 10 of 15 jaar. Samen met andere politieke mensen. En politieke organisaties. Een change te maken in denken. Volg ons verder op WI SRANAN. Je kan ook op mijn page volgen. Ik wil zeggen aan iedereen. Nog een prettige dag. Prettige avond. Voor mijn overzeese Surinamers. Zou ik zeggen. Goedemorgen. En bedankt jullie allemaal.
voor die power elke ochtend. En die zegen die ik krijg van velen. Niet te vergeten, mijn lieveling mevrouw Boldewijn. Maar ja, dat na meneer Bergen, mijn vaste mensen, niet van de anderen gesproken wordt. Maar de man die zie, dus de man zegt begeistert me echt. Heel veel van ze kan niet op die namen komen, er zijn zoveel. Eerlijk. En ik wil dan zeggen, een prettige dag verder. Patricia Tapasseur, ook voor jou. Ook zo'n iemand die ik lief heb. Soms kan ik niet volgen, maar goed. Ik zie mevrouw Helga. Bedankt. En ik wil nog iedereen bedanken. Mensen, blijf de zaken goed volgen. Blijf alles goed volgen. En geloof niet in alles. Herre, geloof niet in alles. Ciao, ciao. We want one regering, Saka Seti we conquer. We want one regering, Sa Eko of the follow. We want one regering, Sa Note and this place. We want one regering, Sa Neseni we conquer. Ja, de here de fure me top. Dat de rieke taka karu no mo lain buurman ko. Ja, me place actief ko yepi. Dat de wa abras ko du ko roof. Me ga no tak tayur doro baga. Misa sorbu tak ala de grom so roof de portisma. Wisa sorbu fu kiste baga. Wa mi sabi dat jullie zijn boeven, bandieten en schurken hier in de stad. Ja, aan de tegen is tigeren met die pari, dat baby. Ja, na angre tire. Ja, na fire van Bravo. En dat hij vrede, met die pari.